Jongen, wat best? Kruipeltje? Kom maar. Dit is Kruipeltje en die heb ik gekregen omdat er voort moest. De poorten mee naar je krom en de laaier. Dat hij zei ik dan voort. Hier in mijn armen zet om te verzopen. En dan heb ik hem meegenomen, nou is het nou wat worden. En dan neem ik hem altijd Kruipeltje. Maar dit is dan lucht, zo. Andere winter zie ik alles vol zijn. De eerste winter dat ik weinig heb. Maar je neemt wel afscheid van het spul? Nou ja, dat moet wel. Hoezo? Nou, dit is voor mij het laatste. Ze doen niks meer aan me. Ik ben bestraald en alles en het is uit. Ja, ik weet niet hoe je dat beginnen moet, maar ik moet nog wat zien hier maar. Maar het is op. En dan houdt alles op, hè. Het is ja, moeilijk. Ik vind het zelf moeilijk, laat me het zo zeggen. En oren maakt het niks uit, maar zo is dat. Je moet het zo zien dat je 30 keer bestraald bent. En die maken het meer en alles houdt op. En je zit onder de morfine van ellende, dan is het moeilijk. Maar ja, het is, ik heb al 42 jaar overleefd. Ik heb naast 42 jaar overleefd. Heb je al 42 jaar kanker? Ja. Toen ik maagkanker, hij de hele maag eruit halen. Dus dan is het ook wel. Hoe heet die jou dan? Zat de darmen niet. En bij lietse bietjes. En de jood maken het ene en moos maken het oren. Ja, wat heb je, hè? Kijk, wat heb je? Hup. Zag je dat? En hoe lang hebben je nog, volgens de dokters? Geen idee. Nou, kom maar. Even. Je hebt nog een bultje aan hier. En nu is Boerman die dat hoofd bekapt, zo. Heb ik nog daar de hoofdwiezers van. Ik koe alles kwijt, klein beetje, maar dan heb ik niks meer. Dan zie ik nergens meer zien aan en dan is het uit. En nu heb ik nog wat. Tenminste, dat vind ik. Ja, ik zal het wel niet goed doen, maar ja. Zo is het niet een keer. Je kan ik niet al daar achteruit zetten. Ik ben het, hoe staat het juist? Momentelijk, Maar deze temperatuur? nee, ik zou zeggen, momentelijk was dat wel tegen. Het leven van Douwe is altijd wel heel bijzonder geweest. Had echt wel een bijzonder verhaal. Daarin had God wel een bepaalde plak, maar die is net altijd net duidelijk. En toch moest wel altijd graag er wel wat over jaren en dat ik er ook met jou over praten en zo. Tenminste, beginnen mij dit te meten, dan hoop ik dat ik het daaraan waarin zit. Ja. Hoop ik. Maar je moet, ik kan wel zeggen dat ook niet, maar je weet het nooit. Tenminste, zo beschouw ik dat. Nou, ik kan dat maar weer uitdenken. Maar als je nou bent krijgen, lijkt een struikeltje, hè?